Ik doe het veel dat we koud aan terug de stevige wind uit het oosten en noordoosten mij op rond een krachtige wind. Verder op de provincie wordt het een beetje rustiger. En dan merk je dat die zinnenkracht heeft, maar het blijft nog altijd een winter. Ik joen en vannacht. De verwachting. Joen en vannacht vrij helder waar, nou flink opklarings, maar er is ook bewolking en de temperatuur min 2, min 3 graden op de eiland, staan min 4 graden op het vasteland. Frost, winterwaar en een koude oost-noordoostenwind die nog altijd een krachtig is op Romte en in het kust- en waardgebied. Morgen. Ja, de zon is erbij, er is dik bewolking en de temperaturen zouden bij de treien misschien 4 graden en de hoogste temperaturen in het oosten en het zuidoosten, waar het even wat smoeker is. De wind matig en krachtig, de matige wind in het loon in Zeesmaar en de krachtige wind in het kust- en waardgebied en op Romte. En daardoor viel het ik morgen weer kouder dan de temperaturen aanhouden. Wel de nacht volgt met frost, min 4, misschien wel met min 4 graden. En dan sjuggen we fruit. Nou een toontje maar droeg waar. Zinnen, hoe daar 3 of 4 graden boven nul. In de nacht min 3 of min 4 graden. Dus blijft het winter. Ja, en op vrijdag bewolking. Misschien wel een beetje sneeuw. In de nacht nog altijd een lichte frost. Min 3, min 4. Hoe daar boven nul. En hetzelfde geldt van de sneeuw. Maar sneeuw wel droeg waar. De zinnen erbij. Hoe daar is hem. 3, 4 graden boven nul. In de nacht nog altijd in de min 3. En dan blijft het licht vriezen. Ik moet de peerskedagen, peerskesnaaien, peerskemanje, kennen we er vooral op uit. Maar we hebben in de nacht nog altijd in dat frost. Hoe daar komt de temperatuur correct even wat hoger te liggen. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.